Goeie en welkom bij het muzikale Dwarsplein van Friesland. De laatste uitsturing van dit jaar. En dan maak je er een mooi muzikaal feestje van. Ja, de waarheid ben we gewoon waarom. Maar je hoort eerst nog een mooi optreden van Anna Coogan, singer-songwriter uit Amerika, Wennertsburg hier in Nederland. We hebben een mooie Beatles session band hier in de studio. Die je natuurlijk Beatles noemen spelen, dat mij duidelijk wezen. We hebben een leuk koor dat het net om Suversjong draait. Maar we beginnen met het feestje van Deun van Seun. Eltsenien is weer in de band van het winterwaar. De reden uit het vet heli, maar het is haast Christ. En ik heb van jullie beste mensen een to-do-lijstje maken. Te dwan, naar de Kriesbjemmerman om de mooiste Kriesbjem uit te zieken. Erachter komen dat de Kriesbjem dit hier werd €10 het bjemke duurder worden binnen. Maar het Shenzhen liet ze niet uit ziekje, maar tegelijk bleek dat hij in de kofferbak van de autopost zonder dat de klep maar dit koude waar open hoeft. Dus de hele vliering hoe de kop heli op zoek naar kriesbandslingers en lampjes. Erachter komen dat hij maar de maat iets op bromming voetgooid heeft, omdat de helte toch al steken wie. Het naar de intratuin om kriesbjemmerspul in te slaan, karren vol aanrekken niet €300 lichter, maar ach, het is toch al haast Christ. Het naar huis kriesbeem opzetten, de piek net verjet en daarna stofzogen om de modder en de nielden van de vlier te heljen. Naar de supermarkt om fretterij, ik mag niks vergeten, dus hij een briefje maken. Kalkoen, kipfilet, jam, snoep, chocola, chocomel, bittergarnituur, bier, wien, Berenburg, droegewast, Van Weidenaar, pinda, chips, frisdrank, olieballen, appeltaart voor degene die geen oliebal meer hoegen, naar de Lidl voor de delicieux pakket, stokballen, plastic bootjes, rollade, vaccinelachjes, servetten en wat mij oors maar in het zin komt.
Naar de kleinwinkel om Chris Klein, dat is mij alle jaar te duur. Dan maar het via internet bestellen en hoop je dat het dan krek op tijd nog binnenkomt. Adresboekje pakken en iedereen een Christkaart sturen. Het hele huis netjes een schema uitzien. Naar het sjerken gaan omdat de band Moskwa een Christmusical opvieren. Oh ja, het Christpakket van het werk uitpakken. Ik dit hier vol de inhoud wet zien. Even extra houtkloven van de houtkachel, de kriesversiering toch net helemaal naar het zin vinden en alles weer verplaatsen. Chris BM krek even wat mooier indelen. All you need is love zien en de film Home Alone opnemen voor het geval dat. Familie komt oeren, frituur on, kachel on, hier netjes, gewonnen poetsen, lampjes on, kerstjes on, het zwet van de voorholle vaaien. Iedereen welkom jitten, lekker eten. Ja, wij dromen weer van een wit Christfeest. China, China, ik ben nooit geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd. Naar China, China, en dat is geen misverstand. Want China ligt in het verre buitenland. Laat mij uw reisleider zijn voor dit land. Mijn eerste tip is nuttig en praktisch van belang. Geef ze in godsnaam niet allemaal een hand. Er zijn gewoon te veel, u blijft aan de gang. In China, China, ik ben nooit geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd naar China, China, en dat is geen misverstand. Want China ligt in het verre buitenland. Een ander heikelpunt is die ellenlange muur. Dat is wat ze noemen een mooi stukje cultuur. Maar loop er maar niet langs, dat wordt een martelgang. Hij is gewoon te lang, u blijft aan de gang. In China, China, ik ben nooit geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd naar China, China, en dat is geen misverstand. Want China ligt in het verre buitenland. Alles met 4 poten verdwijnt in het maal. Behalve de tafel, maar ja, dat lijkt mij normaal. En alles wat vliegt, gaat er ook wel in. Behalve het vliegtuig, daar zit je zelf in. In China, China, ik ben nooit geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd naar China, China, dat is geen misverstand. Want China ligt in het verre buitenland. China, China, ik ben er nooit geweest. Met het vliegtuig vloog ik onbevreesd naar China, China, dat is geen misverstand. Maar China ligt in het verre buitenland. Een schetenruiker werkt in het verre land. Een panda die eet bamboe, zelfs in het buitenland. Reis bij de thee, waar ben ik toch beland? Ik sluit dit lied nu af en terug in Nederland. Ja, lekker begin van Noorderwind. Het is de laatste van dit hier. Zit ik er maar even bij en dan word je toch een mooi feestje vieren. Dat doen we straks met allerhande orenartiesten. Maar natuurlijk bij Peer Oliebal. Jongens, kijk nog een oliebal. Kwijt, was er nog een oliebal? Ja, wist, ja. Was er ook nog een oliebal? Ja, bist u de olieballenman of net? Is er wel eens vaker of net? Oh. Ja. Goed zo. Kunnen wij mooi even praten. Jan Kobus Seuninga. Ja, kan ik geen oliebol nemen. Nee, maar we eens even Piep praten. Deun van Seun, stel de band even voor. Poeh, even denken. Als ik mij niet vergis daar op trombone, bijgenaamd Rico, maar het is Joop van der Linden. Yeah! En daarnaast een gitaargod, Julian Dijkstra, ja. Naast mij, ondanks Arno Bakker. En hij werkt ook bij de Bakker, zo te zien. Oké.
Sander Veldman, met een T. Hoe lang ben je hem al deun van Seun? Al meer dan 10 jaar in ieder geval de oerbezetting, eigenlijk echt van de originele bezetting, zijn wij 2 over. Maar nu is hij er ook weer even bij. Hij staat ook bij de oerbezetting. En hoe lang zal Sander bij je Deun van Zeun zitten? 5 jaar? Nou, mooi antwoord toch? Ja, En Joop die speelt ook af en toe mee. En die mixt weer veel nummers van opnames. Dus er zit, ja. Cirkeltje weer rond. Ja, leuk. Feestbandje dus. Nou, bandje. Feestband. Zijn we allemaal vrij lang. Ja. Dus, ja. Maar dat idee bij elkaar komen, gewoon even door je met arrestering in en dan de beukerie. Nee, ze moeten ons echt vragen voor een optreden. Ja. En we hebben nu... Oliebollen helpt wel. oliebollen. Wat zei ze? Ja, helpt wel. Ja. Ja, toch, het was wel een risico vanmorgen met al die gladheid. Maar we zijn er toch allemaal gekomen. Voor de rest, om toch nog een promotiepraatje te houden. Wij staan dan de 3e Keesdag. Dus de dag na kerst staan wij in Tivoli-Vredenburg. Ja, de 3e Keesdag. Ja, dat is een traditie. Al, dus nog een microfoon weg te halen, dacht ik. Maar dat is een traditie daar, hè? Ja, ik schrijf, elk jaar schrijf ik het themalied. Dat is het eerste nummer wat we zo straks speelden. Koning Kees. En dan... Wie is Kees? Dat is Kees van Hond. En die... daar draait de avond, Kees van Hond, daar draait de avond om. Het is volle bak, heel maf, veel bamboe, opblaasbeesten en nu ook veel koningsgezinde mensen, denk ik. En oliebollen. Denk het niet meer. Nee, je bent op. Ja. En je hebt een nieuwe single uit. Ja, de Blitzkrieg Bob. Ken je het? Ja. Mooi, hè? Leuk nummer. Ja, dank je. En een leuke clip, hè? Vonden wij ook wel. Ja. Toch, ja. Nou, daarom staan we hier dan ook, hè? Hebben we verder nog iets te melden? Nou, heb je er nog plan voor het na hier? Ja, we staan de eerste vrijdag van het nieuwjaar staan we maar liefst 3 formaties in Café Marktzicht. Ik sta daar solo. En daarna komen de Ramonska's. En dan komt ook nog Deun van Zeun. En dat allemaal in zo'n klein café. En wanneer is dat? De eerste vrijdag van het nieuwjaar. Is dat 6, 7? Ik weet het eigenlijk niet. 6, oké. Nou, hij weet het wel. Hij is daar heel goed in. Goed, we beginnen ze jaren. Het feestje hier in de studio. Deun van Zeun! 1, 2, 3, 4. Hey, ho, let's go. Hey, ho, let's go. Hey, ho, let's go. Hey, ho, let's go. Forming in the straight line, going to a tight wind. Kids are losing their minds. Let's break pop. Biting in the back seat, we're generating steam heat. Pulsating to the backbeat. Let's break pop. Hey, oh, let's go. Shoot them in the back now. What they want, I don't know. They all waved up and ready to go. Forming in the straight line, going to a tight wind. Kids are losing their minds. Let's break pop. Biting in the back seat, generating steam heat. Pulsating to the backbeat. Let's break pop. Hey, oh, let's go. Shoot them in the back now. What they want, I don't know. They all waved up and ready to go. Forming in the straight line, going to a tight wind. Kids are losing their minds. Let's break pop. Fighting in the back seat, generating steam heat. Pulsating to the backbeat. Blitzkrieg Bob. Hey, ho, let's go. Hey, ho, let's go. Hey, ho, let's go. Hey, ho, let's go. Niet je laat ons minder kozen, laat ons niet tot lustig spel. Zint dit niet, de jeugd zeer wel.
treft ons ook nog van boze liever is vergaat het als alle doen. Heeft zo zijn pas. Zonder maar zijn reis duiken geen seizoen of verder leeft wat als leven ons begeeft. Liever soms de tijd gebruiken, dus niet is dat gedeurd. Wie van ons hernieuwt zijn jeugd? Jonge liefste zit vermaken bij wie geen honing vindt. Geef mij 100 kusjes, kind. Dat het ons gaat maken, zo mij 100 maal in één. Liefje weet wel wat ik meen. Wil mij 100.000 vinden met nog 1000 boveneen. Waar zal ik? Laat het geschieden. Tot wij zoet het niet meer kunnen. Tennens moedeloze zin. Die verzaad van zoete min. Op zijn eind krijg je heerlijk het gevoel alsof de crisis ook verdwijnt. Alles trekt naar bos en zee, want daar is het weer oké. En de mensen hier aan bloemen planten, alle juichen mee. Zoek de zon op, dat is wel fijn, want een beetje zonneschijn, dat moet er zijn. Staat wel aardig zo'n mahoniehouten huid, maar als je boter op je hoofd wil blijven, dan maar liever uit. Wil je niet opstaan, blijf maar liggen, moet je maar weten wat er van komt. Ja, ja, ja. La, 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 la. Mensen die heerlijke zon, hè. Ik ken mensen rijp en groen, die zijn arm met 1 miljoen, die niet weten wat ze met hun gouden tientjes moeten doen. Als ze klagen aan mijn kop, maak geen rent, ik heb hem strop. Geef ik ze als enig antwoord met de boodschap, hoepel op. Zoek de zon op, dat is wel fijn, want een beetje zonneschijn, dat moet er zijn. Staat wel aardig zo'n mahoniehouten huid, maar als je boter op je hoofd wil blijven, dan maar liever uit. Beste vriend, die de zon in oog bemint, maar zich opvindt als een kind als je de zon niet prachtig vindt. Schaduw breekt hem van de wijs, zon zegt tot elke prijs. Daarom zingt hij in het gasthuis met het hoofd tussen het ijs. Zoek de zon op, dat is wel fijn, want een beetje zonneschijn, dat moet er zijn. Staat wel aardig zo'n mahoniehouten huid, maar als je boter op je hoofd wil blijven, dan maar liever uit. Ja, ja, ja. I drove to Arches to see the stone, saints and angels on the red dirt roads. Well, Washington to Utah all at once and all alone. 18 hours I kept driving, me and the Mormons and the radio. Got pulled over but they let me go. I was somewhere near the corner of New Mexico, but I just kept on driving. The world as we knew it was unraveling. All the signs said thanks for traveling. We will open our doors and we will take you
I just kept on driving. And the road to Zion, it was frozen in the snow. And I really had no other place to go. I was just driving around that desert country like some kind of ghost. 20 years ago and I'm still running. Flags are waving from every shopping mall. It was united we stand, divided we fall. And the silent skies that make you feel so small. But I just kept on driving. That was the end of the better days. That was the end of the easy way. Oh, that's how it goes when there's a debt to pay. But I just kept on driving. And the road to Colorado, it was frozen in the snow. And I really had no other place to go. I was just driving around that frozen country like some kind of ghost. It's 20 years ago and I'm still running. I drove to Arches to see the snow. Saints and angels and the red dirt roads. Washington, Utah, all at once and all alone. But I just kept on driving. Oh, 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 oh. I just kept on driving. Oh, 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 oh. I just kept on driving. Oh, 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 oh. I just kept on driving. I just kept on driving. I just kept on driving. Ja, mooi nummer. Het gaat door Utah. Het komt van Anna Coogan. Dat klinkt internationaal. Dat is ook internationaal. Maar ze praat gewoon Nederlands. Want soms een periode wennen het hier ook in dit land. Maar wat een fantastische muziek en wat een prachtig nummer. Dank je wel. Nou, bedankt. Dankjewel. Ging het ook letterlijk over Utah? Ja, letterlijk wel. Ik ging 20 jaar geleden net naar September 11. Dat is een beetje die ramp. Wij praten over rampen in dit jaar en hoe moeilijk dat was. En ik schreef dit liedje over mijn reis net naar September 11 naar Utah. Alleen in een auto met de heel stille hemel. En ja, het was echt anders. Ja. Het gevoel van toen dus. Ja, precies. Het was echt een moment. Kan ik me voorstellen. Wanneer ben je begonnen met muziek? Nou, Long time ago. Ja, long time ago. Ja, ja, eigenlijk als ik heel klein was, deed ik dit en dat. Niet iets bepaalde. Maar later studeerde ik opera in Nederland. Niet Nederland, in Oostenrijk. Ja. Oostenrijk. Ja, maar dat is heel opvallend. Je hebt opera gestudeerd. Ja, dat heb ik wel gedaan. En dan... Wat houdt zo'n studie in? Moet je dan ook zelf inderdaad als operazangeres optreden? Of is het meer de theorie en de muziek? Nou, ik deed 1 van 8 jaren, dus dat weet ik niet totaal. Maar voor mij was het meestal muziek. Ik denk dat later krijg je alle informatie over audities en optreden en allemaal. Maar ik was er nog niet eigenlijk. Ja. En wanneer kwam deze fantastische mooie muziek die je nu maakt in je eentje? Ja, dat is een goede vraag. Echt in mijn early 20s, zeg maar. En ik had een band. Misschien heb ik nog geen band vandaag, zou leuk zijn. Maar ik had een band en wij speelden een beetje alt country in de 2005, 2007, dit soort jaren in Seattle. Dus dat was heel leuk. Ja. En dan ging ik meestal alleen spelen. Ik deed een paar jaren met Johnny Dowd. En ook zijn slagzeuger, Willie B. En ja, zo. Maar nu speel ik eigenlijk alleen. Ja. Waarom? Gewoon omdat je het mooier vindt? Nee, ik speel alleen omdat ik een kleinzoon heb. En ik heb echt geen tijd om een duo te maken. Maar dat wil ik echt doen zoals iemand hoort me.
Schrijf me als je dicht bij Zwolle woont. Ja, want je bent een beetje in Nederland blijven hangen, mag ik het zo zeggen? Ja. Nee, ik vind het prima hier. Maar Toevallig of met een reden hier gebleven? waarom ben ik hier? Ja, mijn man. De liefde. Ze zijn de liefde. Ja, zij zijn allebei Nederlanders. Dus ja, en ik vind dit prima. Nou, je speelt veel, maar je neemt ook regelmatig cd's op. De laatste tijd als solist heb je inmiddels 2 cd's gemaakt. De laatste Nowhere, de Rome Sessions. Dat was best wel 3 cd's geleden of zo. Ja, hè? Ja. Loop ik achter? Ja, dat deed ik met Daniele Fiaschi, een Italiaanse speler. Hij is fantastisch. En wij gingen naar... Nou, hij woont in Roma, dus ik ging naar Roma. En wij hebben de cd gemaakt. Maar welke cd's heb je daarna nog gemaakt? Oh. Ik maakte wel een cd met J.D. Foster. En dat heet Birth of the Stars. En dan heb ik een cd met Willie B. gemaakt. Dat heet The Lonely Cry of Space and Time. En dat is 2017. Dat is helaas mijn laatste record. Plannen voor nieuwe? Uiteindelijk wel, ja. Maar het is echt met mijn zoon, met corona, met allemaal. Ik dacht, ik ga lekker langzaam. Ik heb niet zoveel tijd om te schrijven en ik volg nu een opleiding ook. Dus dat neemt heel veel tijd. En ja. Maar wel spelen. Spelen en nog eens een keer spelen dus. Ja, ik speel altijd. Ja, dat blijft. Ik vind het tof dat je er bent. Gelukkig speel ik regelmatig in de provincie, dus hoor haar in de gaten. Anna Coogan dus. Ik wil hier te vinden. Ze is live echt fantastisch. Ik vind jou echt heel goed. Maar goed, het is altijd wat ongemakkelijk om dat te zeggen als er iemand erbij staat. Maar ik meen het wel heel erg. Je gaat nog een nummer spelen. Welke ga je doen? Jazeker. Wil je een Leonard Cohen of wil je een original? Oeh, dat is een dilemmaatje. Ja. Het liefst zoveel mogelijk voor jou, maar ja, Leonard Cohen is ook fantastisch. Nee, ik doe een van mij en dan als wij een derde hebben, dan doen we dat. Dat is goed. Live in Noorderwien, Anna Coogan. I had a talk with the ghost in the mirror, and we came to a truce, so I don't have to fear her, and my fever is high. All these dreams getting crazy, and my eyes are wide open, but my vision is hazy. I'm luminous, light of the night, I'm faded and too hard to fight, I'm losing speed. Burning bright, I'm crashing down to you this time like a meteor. Oh, like a meteor. Oh, like a meteor. Come on, come on, come on. It's like every day is a bad morning after, with my heart in my hands and my head a disaster, and the world spinning out, and I can't hold it down, and I'm breaking in pieces as I crash to the ground. I'm luminous, light of the night, I'm faded and too old to fight, I'm losing speed. Burning bright, I'm crashing down to you this time like a meteor. Oh, like a meteor. Oh, like a meteor. Come on, come on, come on, come on. I'm falling faster than the speed of light. My heart's exploding like it's dynamite. I won't go down without a fight. Oh, no, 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 no. I
had a talk with a ghost in the mirror. If I stop fighting back, then I don't have to fear her anymore. I light up the night. I'm too old to fight. I'm losing sleep. Burning bright, I'm crashing down to you this time like a meteor. Oh, like a meteor. Oh, like a meteor. Come on, come on, come on. Like a meteor. Oh, like a meteor. Oh, like a meteor. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Anna Coogan, Amerikaanse singer-songwriter hier dus in de studio. Tjinwurg wennet ze in de buurt van Zwolle. Mooi in verband met de leefde dus hier in Nederland hingen bleunen. Dat levert dus echt mooie muzikanten op, ja toch, in deze uitsturing. Daar ben ik alleen maar blij mee. Zeker in deze laatste aflevering van Christen Art. Nee, je bent er gewoon weer. Even een live tip nog even. Het is eigenlijk al dwaande, maar ik wil het dan nog even zeggen. Als dit op zaterdag is, Jost, morgen is er nog een prachtige vaststelling in het ramp van Christmas, jawel, all the way. Big Band, Two Towers Collective en dat alweer in Wergeer. Nou, even zo'n tip om alvast een beetje in de crisissfeer te komen. Dek is misschien eventueel nog in. Het is alweer in de Biddler in Wergeer. Nou, dan hak deze mooie poster ik even broek. Begin ik even naar de man die het u zal even een mooi wut vertrouwde, een mooi Iers afsluiting. Volkert Wesseling, mooi, dat is de best welkom nogmaals. Ja, bedankt. Best u een beetje man van Christmas en dan eens even mijmeren hoe het allround hier of niet? Nou, nee. Ik vind Christ altijd wel gezellig en het heeft wel wat een zweken. Maar het is nog net zo dat ik denk, ik ga nou eens naar de Christ bij mijn man en ik maak een Christ bij hem hebben. Nee, hè? En dan lees je mij vinkjes van, nou dat hakt niet en dat hakt niet in. Nee, nou, dat to-do lees je hek voor iedereen maken. Dat hè? zou ik zeggen, ja. Zo ben ik dan wel bij. Dan hoort hij wel in eigen to-do list. Ja, daar ben ik heel goed in. Alles spek en span. Kijk hier gewoon, ik werd denk ik, of niet? Nou, gek eigenlijk net. Want ik heb natuurlijk stiekem wel even waarom blikt. Maar ik heb eigenlijk een fantastisch mooi hier gehad. Waarom? Nou, het theater, dat is wel heel mooi op gang gekomen. Ik heb een hele mooie projecten dingen. Ik maar de trekker, voorstelling, mooi trekker en dumper. Nou, we zijn overal en nergens heen geweest. Ik naar Soest, naar Herman. Nou, dat ben hele mooie dagen heb ik beleefd. En ja, alles rondwerken. En een mooi stuk regisseren mocht. Ja, dus en ondertussen nog wat in het groen verzet ontwerk. Het hier is ik vol bij flying. Ja, super. Ondertussen ben je ook nog arbeider, dat vierde mensen wel Ja, zeggen. ja. Ja, goed. Onleiding ik om die uit te nodigen, dan gaan we het eind van het hier. De best vaak buurt te gast. Maar, dat ik een mooie prijs won van de provincie Friesland. De Frieske Anjerwaard Utrecht, maar daarna is nog een talentenprijs. En die ga je toekregen, hè? Ja, klopt. Ja. Zeg ze morgen om? Nee, totaal net. Nee, ik voel echt stijl achterhoer. En dat weer heel leuk, want wie dus een complot waar die mensen van Prins Bernhard Cultuurfonds naar die hadden dik 2 maanden onderwerken om dat in een complot te zetten. Nou, en ik meende, van mij waar de Frieske Anjer uitreiken. En nou, dat mocht ik presenteren. Nou ja, ik maar die mensen op tafel was al in de voorbereiding. Nou ja, een heel logisch verhaal. En toen weer dat kleer. En toen zei die commissaris van Kening, de heer Brok, zei ja, nou moest ik nog even naar het filmpje zien. Nou, toen weer ik aan de beurt. Maar ja, wat prijs ben, nou een mooie stimulans, denk ik, hè? Ja, nee, absoluut. En het is dus eigenlijk ik wel heel mooi. Ik naar een minutiet uiteindelijk heen. De 2 jaar van dit hier eigenlijk. Nou, dat je dan weer omkomen. Nou, en eigenlijk ik mooi waar je het liefste doen, dat dan op deze wijze gewaardeerd wordt. En dat vind ik heel mooi om ja, die stimulans en ja, de energie die het zo'n prijs jouwt, om die ik mooi te nemen naar het naaie hier. Wat is het aan? Het naaie hier. Ja, ik ben heel benieuwd. Nee, die Trekker Act voorstelling, die wil ik wat uitbreiden. Daar zitten nog wel een heel soort mogelijkheden in en bij.
En ja, die is dan natuurlijk ook wet te boeken, op festivals, straatfestivals, feestjes, neem het al maar op. En nou, dan kom ik langzaam uit wel weer wat opdrachtjes ben. Ik ben onder, ging ik weer zitten met Adrie de Boer, uw troubadour. Zien wat wij weer bekokst over kennen. En ja, en verder van de rest zie ik wel wat op me aankomt. Als ze nou nog hier komen. Jazeker, dat houden we erin. You got a deal. Ja, domme. Het zo. Volgend. Hartstikke mooi, alvast goeie Christ. Hetzelfde genieten Goed van. ordinair, tot in Noorderwien, tot in de volgende theatervoorstelling en tot in die trekker, hè, want daar zit ze regelmatig op. Ja, het is een stoere jongen wat dat onbelangrijk. Goed, volgend, dankjewel. Wij gaan terug met een fantastische band en wat doe je er samen aan het eind van het jaar? Ja, straks een koor. Werd het net zo bot gaat om zuiver jongen, maar mij doen. De Beatles, dat ging om perfectie, maar dat laten ze nooit zelf jaren. De Beatles Sessions. Oh yeah, tell you something. I think you'll understand when I say that something. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. Oh please,
Ja, tuurlijk. De Beatles. Wat wil je nou meer aan het eind van het jaar? En dan heb ik nog een fantastische band. Kom je uit Friesland bij? De Beatles Sessions. Ze gaan nou nog een paar nummers hier live spelen. Ik ben heel blij met ze. Klaas, beginnen met jou. Stel even de band voor als het worst. Op toetsen Menzo Roon uit Arem, op bas Willem Sielstra uit Balzet /Snits, Matthijs Klein uit Ljouwert en René Veninga op de drums, uw nieuwe drummer hier uit Ljouwert. Ja. Welkom, mooi dat je er binnen. Wanneer hast u voor het eerst een Beatles-fest gezongen? Kun je dat nog herinneren? Ja. 2011? Oh, dat is vrij exact. Zoiets? Ja. Het is vroeger bij de box al wat mij te neurien of net? Nou, valt mee. Ja. Wat best wel bij Beatles opgegroeid dus? Nee, niet echt. Ik kwam echt, ik denk eind basisschool, begin middelbare, zoiets kwam het pas. Ja. Dan weet je toch een beetje van, wow, wat is dit? Ja, nou, ik vond het wel mooi. Ja. Anders zou ik dit ook niet doen. Hoe is dat om te jongen, om te twaan, om dat te leven, zeg maar? Want dit is muziek, dat mag je een beetje beleven, hè? Ja, nou, ik vind het hartstikke leuk uiteraard. Anders zou ik het niet doen. Maar nee, zeker met de Beatles. Ik bedoel, het is ten eerste hele tijdloze muziek. En ten tweede, iedereen kent het. Dus het is sowieso leuk om het voor een publiek te doen natuurlijk. Want iedereen begint automatisch mee te zingen. Goed, maar ja, om maar even een Beatles-band te beginnen, dat is even een oren stap natuurlijk. Ben je ook opgegroeid met de Beatles dus of weer de Stones? Nee, early Stones, maar vooral Beatles, ja. Ja. En wanneer voelt kwartje bij jou, dan denk je, dit is helemaal te gek. Nou, ik denk pas, ik toen op de middelbare. Eerst eigen muziek ontdekt en op een bepaald moment kwam het weer waarom, als het muziekmatching is. Dus dat is wel heel leuk. Ik denk Roemie Zegtje, zoiets. Hebben we nog lange discussies over welke Beatles noemen ze hem spelen als band? Of? Nou, hebben we eigenlijk net echt hand, hè? Nee, gewoon, dit ben gewoon de beste, zeg maar. Nou ja, wij spelen er een stuk of 100. Dus, het ben er zo vol, hè? We spelen op de helft, zeg maar. Ja. Dus we hebben nog wat te gaan. Dus daar komt misschien nog wat discussie over, maar uiteindelijk zal je wel spelen. Dus ja. Hoe perfectionistisch ben je? Gaat het echt om millimeters nauwkeurig als het ware? Nou, toen wij begonnen, wie het meer een eigen interpretatie. En op een gegeven moment krijg je wat jeugd, vertjens wat jeugd, maar de optredens. En dan keep je die ene gitaar, die ene versterker, dat soort dingen. Dus dan kiest steeds meer, hoe langer dat je mee bezig bent, hoe meer wij op de details gaan binnen. En des te puristischer dus? Zeker. Alle bootlegs dan sturen we wat terug. Of dan hebben we een bepaald spoor van een Vescafoon. Dus ja, dat is leuk. Nou ja, en qua instrumentarium, je probeert zo volle boot met het origineel te komen, hè? Ik heb uw allereerste optreden hier in 2016 heb ik oude week even romsjoen. En toen het enige wat er van die versterker, dat weer de enige, de rest is al hier daarna komen. Dus, Echte liefhebbers dus. Zeker weten. Is het ook al zo'n Beatles man? Jazeker, ja, u zei het dat er echt in ramt. Ja, dus dat wie de Stones, dat kwam er eigenlijk net in. Dat vond hij eigenlijk maar verschrikkelijk. En dus moesten wij naar de Beatles luisteren. Heel erg, heel vervelend. Nee, ja, echt net. Ja. Ik vind het te gek dat je met Jood spelen. Stefan, dit hier nog, in ieder geval bij een agenda-site, nog hier optreden. Er zit nog één optreden, ja. Bij spelen. We spelen Christjune 24 december in Iduna in Drachten. En dan binnen meer mensen op het podium als je hem Crackjoen hebben. Dus wij de band uitbreiden om bepaalde festjes die we nog nooit spelen hebben, daar uit te voeren. Want we gaan alle top 2000 noteringen van de Beatles spelen. Dus de Strawberry Fields, de I'm the Walrus en alles komt voorbij. En dat ben eigenlijk een soort droom die uitkomt. Want die festjes die kunnen wij nooit met z'n vieven spelen. Ja. Oh, dat belooft wat. Ja. Goed, en verder de plan van 23? Gewoon lekker spelen? Lekker spelen. Ja, en komen er nog thema optredens? We pakken een bepaald album of een bepaald concert door nee? Ik weet niet of we dat momenteel... Nee, het is voornamelijk gewoon best of dingen. Ja, lekker spelen. Ja. Wat maar de Beatles is. Ja, en verder weet ik niet wat ik allemaal al kwijt mag over het aankomende jaar. Oh, is dat... mooi, let ik maar. Ik wil je gewoon lekker spelen hier, dames en heren. Want ik ben ontzettend blij dat ze er binnen. En ze gaan ook weer spelen voor u hier in de Noorderwind Studio. In deze laatste uitzending van het hier ben ik heel blij met ze. De Beatles Sessions. When I get older, losing my head, many years from now, will you still be sending me a Valentine, birthday greetings, bottle of wine? If I've been out till 2:45, would you lock the door? Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? You'll be old enough to
I could be handy mending a fuse when your lights had gone. You can knit the sweater by the fireside. Sunday mornings go for a ride. Doing the garden, digging the weeds. Who could ask for more? Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Every summer we can rent a cottage in the Isle of Wight if it's not too dear. We shall scream and sing. Grandchildren on your knees. Vera, Chuck, and Dave. Send me a postcard, drop me a line, stating point of view. Indicate precisely what you mean to say. You're sincerely wasting away. Give me your answer, fill in a form, mine forevermore. Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? Ja, wauw. Het zit er haast op. En dan de Beatles in Noorderwien. Jawel. En op zijn Fries kijk nog. Helemaal mooi. Goed, het zit er haast op. Het zit er haast op in Noorderwien. Het zit er haast op met dit hier. In het najaar, de 13e januari, ben we er met Noorderwien Live. En ik zie te denken, hoe maak je nou een programma afsluiten? Zo voor de Christdagen. En toen kreeg ik een tijdje een mail van Koor Geen Gehoor. En het gaat volle meer om de lol die je hebt in het jongen. Dan dat je misschien wel of net vals jongen. Ik denk, misschien is dat echt wel een mooie geervetting van het hele hier. Het viel ongemakkelijk. Met oorlogen, met inflatie, met gasproblemen. Het wol maar net. We worden er al een beetje zagrijnig van. En wat moet je dan nou aan? Gewoon lekker jongen. Net vanwege de perfectie, maar gewoon omdat je er lol in hebt. En daarom had ik dit koor dit nodig. Even een applaus voor hemzelf. Koor Geen Gehoor. Want dat is het een beetje bij hem. He, gewoon lol maken, dat is het belangrijkste toch? Ja, zonder twijfel. Ja. Ik kan het alleen helaas niet in het Fries. Nee, maar het mag ook in het Nederlands. Dankjewel. Dankjewel. Maar dat is toch een beetje de insteek van jullie. He? Al is het vals, als je maar lekker zingt. Ja, dat denk ik wel. Nou moet ik zeggen, ik ben er nog maar 1 keer bij geweest. Hoe ging het? Het was echt heel erg gezellig. Ja. En bij welk idee ben je erbij kwam? Ik vond het gezellig. Nee, omdat ik net jongen ken. Je kent net jongen? Nee. Nee, dus ik ben erbij omdat ik net jongen ken. En dan wordt het heel gezellig. Ja. En dus is het, dan maar eens een keer vals, dat maakt het al je niks uit. Maakt het niks uit. Maakt het niks uit. Ik vond het wel een mooi idee voor de laatste uitsturing van het hier. Gewoon, had je het maar met volle overtuiging door, toch? Ja, en dat doen we. Dat doen we. De eerste man die is in de serial trouwens, ja? Net hier. Camera's, hoor op, hè? Ja. Helemaal plan met de Christ? Ja, verzels. Ja. En Kim dan niks jong bij de BM of net? Nou, dat weet ik net, ja. Nee, ik niet. Nee, hè? Nee. Wat doe je nog niet, koor? Dan rennen ze al je voort. Denk ik. Maar is toch een prachtig idee. Doet er net tijdje volksjongen. Gewoon lekker. Dat is ik zo. Misschien krijgt een familie wel mij. Waar weet. Ja. Heb je een favoriet noemen nog? Nee, het net. Heb je ook nog een favoriet noemen? Ja, dat gaan we straks zingen. En welk is dat? Nou, dat is die van Take Me Home Country Road. Dat is mooi, hè? Favoriete nummer, ja. En kan u het een beetje zonder dat het vals klinkt of maakt het die ook niet uit? Nee, daarom zit ik op dit koor. Omdat ik hier lekker vals mag zingen. Maar ik doe wel mijn best om het niet te doen. Nou, kijk, zo dat maar. En dan ben je meer, denk ik. Ik vind het nogmaals fantastisch dan er binnen. We gaan net te lang praten. We gaan echt live hier in deze uitsturing. Ik zit al vast. Dit weer Noorderwien voor dit hele hier. 13 januari blijft er gewoon weer met de eerste uitsturing. Al vast hele mooie Christdagen. Ik hoop al je wiet en snieën. En ik hoop 2023 iets minder ellende op de wereld. En dat we al een beetje of vals jongen, maar bon uit zin hebben. Koor, geen gehoor! Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is older than the trees, younger than the mountains, flowing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me
I hear her voice in the morning now, she calls me. The radio reminds me of my home far away. Driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country roads take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, take me home. Country roads, take me home. Country roads. So this is Christmas, and what have you done?